kennen, toch? Ben je scariantjes? Hè? Ik ben een hele steriele witte klompen. Oh, ja. Ja. Welke zou ik om een два mooie? Hoe een van die twee? Ja, die twee, ja. Mutsje. Een mutsje. Daar ligt al een dokter. Jo, hè? Stiet nu wel. Ik is nou een beetje op McDreamy van Grey's Anatomy. Oh, ik heb net een wietmutsje. Ik heb een... Nee. Oh, die komt er nog in. Nee, maar dat past in die krul net om meteen. Oh, ja. Verdijking, hè? Je hebt een trui aan. Dat is wel wat voor mij, een trui. Ja, ta. Nou, dan kunnen we nou wel de iets rond zijn. Wil je eerst even een handenwasje? Tuurlijk. Dus het was de straatzetel, die haal je er niks uit. Dus een malking, melkpoeier, suiker, boter om roomijs te maken, om de roomijs te maken. Bindmiddel en een eidiel. En dat komt hier ook in. En dat bloedt de hele nacht steen. En dan volgende morgen dan ga je weer de mix uit. We hebben nu nog cappuccino. Cappuccino? Ja, ik ben vanmorgen begonnen met witte chocolade. Stracciatella en Mokka Berenburg. Dat smaakt heen. Ja, ik denk dat ik op het heden toch een 24 smaken in de vriezer heb. Wat vind je zelfs de lekkerste? Of de band? De band die vinden alles wel lekker. Wat ik zelf, hazelnut is heel lekker. Wat is dit dan? Wat wij wachten. Ja, maar wacht je, dat het koud, dat het ijs wordt. Eerst even een video-selfie. Oh, wat sjuk, ik heb verschrikkelijk uur voor dit ding. Het is toch net normaal dit? Ook is het wel heel hard. Echt? Oeh. Nee, maar dat is juist er echt wel. Ja, hè? Vond ik ook. Ik denk dat ik dit van hier niet meer onder nog op stap meer. Ja, Die past wel lekker. dit is. Mokka Berenburg. Dus we zitten Ja. met die dus. Het is Old Oermans. Zitten wij om het Mokka Lekker. Berenburg ijs. Ja, dat is zeker lekker. Maar ik proef, ja, dan proef ik het met z'n beren. Ja. Wat is die oordeel? Heerlijk. Zeker om Old Oermans. Het kan mij net betekent genoeg wezen qua easy. Nou, heel erg. Ja, lekker. Mooi zo. Dat is echt goed makkie, hè? Dat is echt super lekker. Mooi, niet in de bak, mooi naar hoes. In de camper. Ja, lekker scheppen. Iets moois is het samen even wat, hè? Nee, maar ik vind dat... Even wachten, want de machine doet al druk. ja. Hoe nou komt het er al uit? Fjouwe bakken is. Ja, trein. Trein heel dan. Oh, daar is het. Zullen we er even naartoe? We komen erop. We komen erop. Jij is er niks van. Nee? We kennen natuurlijk niet in dit pak naar moeten, want dan is het steriel. Nou, dat kan, maar dan kunnen we er net meer in. Nee. We komen erop. Zit er weer al. Wat schreeuwen we jou nou precies op? De smaak en de datum zit erop. En de inhoud. Voordat het in zit. En hoe lang kun je dit bewaren, Blue? Dit kennen jullie hier. Oh, dat is wel aardig lang. Zo even in de vriezer zetten.
Ik in de vriezer? Nee, dan moest ik aan het vriezer hebben. Oh ja, zeker. En maar de Ino Dan hoort was ik erbij, in de hè? vriezer. Maar de Ino hoort erbij. Hongerige gezichten. Ja. Hallo. Hokker smaak zal het weer joet. Nou, het toch een rummeren zijn, hè? Ja. Nou, dat is een goed begin van de dag, toch? Ja, nou. Ja. Je bal zegt wel gedaan, hè? Hier een boltje. Ik neem er altijd treien als ik de keuze heb, hè? Nou, dat is niet nou net al te zien. Ik vind dat hij moet betalen, dus ik ben net wel... Hoe dik dat je portemonnee moet Ze krijgen niet een baltje, goed lekker. En van mij, nou, Alsjeblieft. jij dan. Ja, dankjewel. Wat krijg je daarvan? 12,40? Ja. Ja, Alsjeblieft. mooi, dankjewel. Nou, geniet er maar wat aan. Ja, lopen. Ze hebben er wel. Is er echt een smaak die het echt heel vlug kent en dan is dat weer op? Citroen was snel. Gewoon naturel niet altijd wel heel snel. En dan gewoon een bieten is. Ja. Ja. En eentje mango. Heel lekker. Heerlijk. Ik ben wel een beetje jaloers op jou, hoor. Ja, wij collega's zijn mooi helpen om iets Mango. Met 20, Dankjewel. Nou, het is wel super lief dat u uw kleinkinderen trakteert op een ijsje zo op de dat hoort ochtend. erbij als we hier komen. Hè? Dan hoort er een ijsje van de boeren. Dat is waar. Tot ziens!